Simmer 2000. De opera Orfeo Aqua loekt kloftermeesken uit de bombrekken bij Warkum. Dit hier moet het in Baarn gebeuren. Het binnen voor een groot pad dezelfde jongens en acteurs die het verhaal van de tragische liefde van Orfeo en Eurydice spelen. Juster waren de plannen presenteren en wie er een eerste repetitie. Paleis Soestdijk geeft eigenlijk een extra koninklijk tintje aan het verhaal. En die opera is ooit gemaakt in 1762 voor de keizer in Wenen, voor de hofcultuur. En het zou ook prachtig zijn om in dat kader ook die opera terug te laten keren naar het hof. Voor wat het spektakel in 2000 mist had, of voor wat het graag nog eens zien wil, de binnenkaarten. De voorstellingen in het Paleis Tuin binnen van 3 juni en 23 juli.